Dag schoonheid. Je bent veel te vroeg. Ik wou vanochtend koffie zetten toen ik opstond en was mijn koffie op. Dus heb ik mezelf maar hier op het ontbijt uitgenodigd. Ik moet je iets uitleggen. Wat? Is de toast soms verbrand? Zijn de cornflakes taai? Of is de yoghurt zuur? Nou... Hallo, Steven. Dit is niet te geloven. Ik weet wat je denkt, Steven, maar het is niet zo. Niks aan de hand. Genoeg koffie in de pot. Ik heb het idee dat 3 te veel is. Omdat Emiel je vannacht geslapen heeft. Is ook de praktijk. Wat heb ik gedaan? Jij hoeft helemaal niks te doen. Je bent zo al een ramp. Ik ga de hek even controleren. Is het goed als Terry meegaat? Ja hoor, prima. Wil jij de paarden even zadelen? Dan neem ik gelijk het boodschappenlijstje mee. Ga ik even langs de stad vanmiddag. Dat hoeft niet. Hij niet gaat. Ik doe dat werk toch altijd? Ik zei dat hij niet gaat. Als hij nog meer van me overneemt, zeg je het maar hoor. Ik ben de baas hier. Vergeet dat niet. Ik word doodziek van dat gestok van jou tegenover Arnie. Je moet één ding goed begrijpen. Als jij niet met hem kan samenwerken, dan is er van jou hier geen plaats meer. Mooi is dat. Jij soms vergeten wie je al die tijd met het werk geholpen heeft voordat meneer op het toneel verscheen. Omdat jij achter Terry aan zit. Weet je dat ik het niet in de gaten heb? Dat kun je wel vergeten. Jij hebt geen schijn van kans. Nee. Maar hij wel, hè? Nou, John, je kan tevreden zijn. Ja. Die Hogedoorn junior die heeft toch in korte tijd helemaal de aardige dingen op zijn naam weten te schrijven. Rien, meneer Amal heeft net het contract getekend. Gefeliciteerd. In uw plaats Hogedoorn zou ik Daniel maar een heel schoon cadeautje kopen. Hij heeft dat wel verdiend, denk ik. Wat bedoelde die daarmee? Ach, grapje tussen Jean en mij. Zoals u al zei, toen ik binnenkwam, heb ik al heel wat goede dingen op mijn naam staan. Kletspraatjes met klanten hebben niks te maken met je werk. Wie gaf jou toestemming om Jeannette te ontslaan? Ik kon niet anders. Ze was brutaal. Ze weigerde mijn orders op te volgen. Hier word ik toch wel heel erg moe van, Orien. Van dit soort geklets. Jeannette weet niet eens wat dat is, brutaal. U zult me op mijn woord moeten geloven. Ik wil dat Jeannette van Zuilen binnen 24 uur weer achter haar bureau zit. Het kan me niet schelen hoe je dat voor elkaar krijgt. Je zorgt ervoor. Wegwezen. Albert. Jazeker. Ja, die opdracht gaat door. Ja, ik wil nog steeds dat u mijn zoon zoekt. En nog iets, ik heb een aanknopingspunt voor u. U moet een vriend van hem schaduwen. Hij heet Peter Kelder. Oh, zet daar meneer. Ik wil het met u even over Appie hebben. Ja, wij weten wat er aan de hand is. Frank heeft vanmorgen met hem gepraat. Kijk, als hij vervelend tegen jou blijft doen, dan zit er niks anders op dan dat hij vertrekt. Maar daar gaat het nu precies om. Hoe lang is Appie hier al? Nou, zowat 3 jaar. Precies. En dan kom ik opeens en dan telt hij niet meer mee. Begrijp ik dat hij mij niet ziet zitten? Nou, er is anders helemaal geen reden voor. We hebben hem altijd rechtvaardig behandeld. Maar u behandelt mij als een verloren zoon. Dat maakt het anders. Dat is toch zo? Het spijt me, maar dat lijkt me niet goed. Ik kan uw zoon Johan nou eenmaal niet vervangen. Nooit. En ik wil die verantwoording ook niet op me nemen. Ik wil dit even recht zetten, Steven. Er valt hier niks recht te zetten, want er staat niks scheef. Kom maar. Wat komt hij doen? Je bent niet van het agressieve soort, hoop ik. Schiet op, vertel me de waarheid. Er valt niks te vertellen. Ik mocht van Annette's vader op de bank slapen, dat is alles. Nou? Oké, ik trok de verkeerde conclusie. Precies, ik en Emiel. Misschien moet ik daar beledigd over zijn. Oh ja, nou, er zijn anders genoeg dames die alles over hebben voor wat jij gisteravond afsloeg. Is de tent al open? Jij durft, kom jij over 20 minuten maar terug. Het is een spoedgeval, wijsneus. Wat voor spoedgeval? Dat vertel ik niet in gezelschap. Oké, kom op, Emiel eruit. Hé, hey, leuk je weer te zien, Rob. Auw! Pijn in je arm. Ga terug naar huis, pak je spullen en maak mijn vader niet wakker. Hé, over wat je net zei, hè, over ons. Ik voel me niet beledigd. Ik weet dat je me doet alsof. Om Steven te vriend te houden. Wat zei je?
Ik loop al langer mee dan vandaag om te weten wanneer een meisje stapel gek op me is. Vanaf de derde klas van de lagere school is dat al zo. Wat ben je toch ook eigenlijk een ontzettende stakker, hè? Met een enorme schotel voor je harses. Dat maken we toch maar zelden mee. Dat vind ik nou zo leuk aan jou, Annette. Dat gevoel voor humor. Ik bel je nog. Ah. Ja, trek maar. Au, maar voorzichtig. Ja, ja. Hoe kwam het? Ongelukje op de motor. Great hard, 150. Kan gebeuren, hè. Ik ben dokter en ik weet dat je uit je nek kletst. Dus nog een keer, hoe kwam het? Als ik het jou vertel, hou je wel je mond erover. Ik heb mijn beroepsgeheim. Gisteravond heb ik meer om opgehaald naar de kermis te gaan. Zoals doopmoe. Ah! Oh, goed. Ja. Is goed. En toen? Nou, toen reed ze de verkeerde kant uit in de botsautootjes en ben ik eruit gevallen. Jij viel uit een botsautootje. Jongen, als jij dat doorvertelt aan iemand, dan gaat het niet goed met je. Oh nee, dus je verdiende loon omdat je mijn autoband hebt laten leeglopen. Jongen, hou er nou toch eens over op. Ik heb je al verteld dat ik er niks mee te maken heb. Nou, wat is er nou met mijn arm? Dat is niet zo mooi, vriend. Ik denk dat hij gebroken is.